13, 14, 15, 16, 17, 18. Nee, ik ga niet door hem spelen nog. Dus geen stap. Nee. 4. Goed zo, zie je? Nee, je kan niet meer 2, 3. Wacht nou, ik tel toch. 1, 2, 3. Wat is dit? Nee. 1, 2, Nee. oké. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Wat moet ik doen? Nee, is Nog goed. een keer. Wacht, Nog een wacht. keer, toch? 8. 1, 2, 1, 3. 2, Nog even een stok. 7. En dan mag je nog een keer gooien. Je bent te jong, je bent te jong. Nog een keer gooien. Ja. 1, 2, 3, 4, 5.